Goeiedag iedereen te Hulst, een nieuwe update aan de bikepark. Dus bikepark Hulst komt dichterbij. Hier al een toegangspoort. En daar ook zie ik een entree. Dus ja, spannend. Dus nog een keer gaan kijken van dichterbij. Ja, zoals eerder vermeld staat er dus einde werken einde april. En dan meer bepaald op de website ook mogelijk updates in de loop van het jaar. Hè. Zoals je dus hier ziet, het parcours. Een mooi parcours. Natuurlijk wel een mountainbike nodig voor dit hier. Het is een locatie naast de N290. Ja, vandaag is zondag even een rustig moment ook. Hè, want het kan wel bijzonder druk zijn hier op die toegangsroute. Dus die landbouwweg hier is ook de fietsroute feitelijk voor de mensen dus die fietsen via Kapellebrug. Grenszone, fietsen langs hier. En dan heb je terug de aansluiting met Hulst stad. Ja, het is heel wat veranderd. Ik had al een tijdje geen update meer gemaakt hier. Je ziet dus wel duidelijk de route. Verschillende opties mogelijk met de fiets. En natuurlijk wel de hindernissen. Ja, het zou wel interessant zijn moest er zo'n verhuur mogelijk zijn van mountainbikes. Wat stel dat je dus geen mountainbike hebt, je komt hier, dat je bijvoorbeeld één kan huren voor het moment van het fietsen hier, maar natuurlijk ook wel, ja, het kan ook interessant zijn één aan te schaffen in combinatie met het bos hier en andere locaties. Zo wel nog even interessant, ook ja, de omgeving. Dus men zit hier aan de N290 op amper 4 kilometer van de Belgische grens met Kapellebrug. En dan verder aan de linkerkant heb je dus de Klinkse bossen en dan hier ook het bosgebied met aansluiting terug met de stad. Ja, wat de stad zelf betreft, er zijn verschillende dronevluchten ter beschikking op mijn kanaal. Dus binnenstad, winkelcentrum, algemeen overzicht van de regio. Dus hier even daar op de horizon, de Hulst stad. Ja, feitelijk van deze locatie 1 kilometer, kan men zeggen. En de grens, ja, had ik wel even gemeten vorige keer, is op 3 kilometer. Altijd wel mooi uit de lucht, even de luchtbeelden, een beter overzicht. Zo, even met Hulststad erbij, dan ook Sint-Jansteen aan de linkerkant. De afslag mogelijk. Zo'n pracht van een beeld met dus N290 en Sint-Jansteen. Ja, sport is van absoluut belang. Natuurlijk voor dergelijke routes moet er wel getraind worden. Dat is wel een feit. Maar bon, als je regelmatig fietst in locaties van heuvels, bosroutes, is het natuurlijk wel aangenaam om te starten hier met dergelijk parcours.
Zo nog even iets van dichterbij. En zo, beste mensen, was nog even interessant, deze update. Natuurlijk volgen er nieuwe updates. En dan natuurlijk bij de opening. Interessant om even het parcours nog van dichterbij te zien. Zo, tot de volgende. Zo, beste mensen, tot later. Tot meer nieuws over de Bikepark Hulst.